Goed heren, competitie heeft even stilgelegen vanwege het interlandvoetbal. Fortuna speelt zondag tegen Groningen thuis. Belangrijke wedstrijd natuurlijk tegen de nummer 17 in de Eredivisie. Hoe kijk je naar Fortuna, Sef? Ze hebben een goed elftal, ze hebben goede voetballers. Maar ik zit heel vaak te kijken van, ja, wat willen jullie nou? Waar wil je nou precies verdedigen? Hoe wil je opbouwen? Hoe wil je verder spelen? Daar zit ik vaak naar te zoeken. Maar ik vind dat ze vooral op basis van individuele kwaliteit de stand hebben bereikt die ze nu hebben. En als we Groningen winnen, dan zeg ik, je bent veilig. Is het veilig, ja. Ja, dan hebben ze 31 punten, dat is voldoende. Het zit voor mijn gevoel meer in de kwaliteit spelers dan in de speelwijze. Mm. En dat is dus eigenlijk waar we het al eerder over gehad hebben, dat je gewoon wat meer duidelijkheid zou willen zien. Ja. Kijk, als trainer, dan trap ik me dan op. Dan denk ik, ga nou eens ontspannen kijken. Maar je gaat altijd kijken in het kader van, nou, wat zie ik? Ik vind dat je aan een elftal moet kunnen zien wat de trainer wil. De trainer zit op de bank, maar ik moet wel in het veld kunnen zien wat de trainer wil. En als ik dat niet zie, dan begin ik me vragen te stellen. Waarom dit, waarom dat? En zie je dat bij Fortuna? Als ik dan een groen-geel pet nou even opzet, die trainer wil winnen. En dat zie ik nog genoeg bij Fortuna. Willen winnen? Ja. Oh ja, absoluut. Maar ook de wil om te winnen. Want zo'n trainer is het wel, als je hem langs de kant ziet. Dat moet vooral heel veel strijd geleverd worden. Maar ik zie niet hoe ze willen winnen. Ja. Wel arbeid, absoluut. Ja. En zie je helemaal niks dan? Of heb je wel een idee hoe ze willen winnen? Nee, goed, wat je ziet is, wat Maurice zegt, ze willen arbeid leveren. Dus ook als ze de bal kwijt zijn, dan zijn ze allemaal bereid om te zorgen dat die zo snel mogelijk terug is. En dan gaan ze weer aanvallen. Dat is wat ik zie. Maar als je zegt van nou, wanneer gaan ze nou vroeg druk zetten en wanneer moet je dat net niet doen, dan moet je iets verder laten terugzakken om dan de druk te gaan zetten. En zeg maar, met een idee, dat mis ik. Tenminste, als ik naar kijk. Mm. En wat zie je dan als je VVV ziet spelen? In dit licht? Nou, daar heb ik volgens mij hier de laatste keer ook al heel veel complimenten gegeven. Hoe Rick Kruijs dat elftal naar zijn hand heeft gezet. Ook een beetje waar we het straks ook over hebben. Vastigheden gaan creëren daar. Die wissel niet, die doet geen rare wissels aan het hele team niet. Alleen was op een gegeven moment de vraag, hoe kun je Braken en Venema samen laten voetballen? Nou, dat heeft hij de laatste wedstrijden ook gedaan. En ik denk dat dat echt nog voor de play-offs nog gefine-tuned moet worden. Want die twee, als je het hebt over dat stapje omhoog, die twee kunnen daar op een goede dag voor zorgen. Ja. Maar ook dit seizoen al? Ook dit seizoen al, volgens mij. Nou, ik zeg, ze staan op een positie en weten wat ze voor kwaliteit in huis hebben, dat ze die play-offs halen. En dan is alles mogelijk. Is dit dan een schoolvoorbeeld hoe een trainer zijn ploeg, samen met Willem Jansen, de technische man, eigenlijk zijn ploeg naar de hand zet? En het dan ook, dat het ook lukt wat de bedoeling is? Ja. Het enige is dat het nog wat wisselvallig is. En het gekke is dat ze dus uit soms beter spelen dan thuis. Ja. Hoe dat komt, weet ik niet. Daar zie ik ze ook niet vaak genoeg voor spelen. Iets meer ruimte, denk ik. Het kan. Al met Venema. Het kan. Maar je ziet een idee en dat moet je, wat je ook zegt, maar is fine-tunen. Dan denk ik van nou, het kan bijna niet anders dat ze die play-offs halen en dan zijn ze kansrijk. Ja. Is het dan snel? En verhouding, kijk, we hebben Maurice Stijn bijvoorbeeld, die is bij VVV geweest, die heeft daar eigenlijk aan de club, aan het elftal gesmeed. En dat kwam er na een paar seizoenen uit. Ja. En bij Sparta gaat het nu eigenlijk in één keer. En Kruijs die komt bij VVV binnen en het eerste seizoen gaat hij meteen richting de top van de eerste divisie. Ja. Is dat sneller dan verwacht? Ja, denk ik wel. Ik had het ook niet verwacht dit seizoen. Nee. Dus dat is een Kruijs. En die jongen van de Boer doet het natuurlijk ook de laatste tijd. Die maakt die wereldgoal, hè? Ja. Maar ik was wel verbaasd dat ze zijn optie in zijn contract nog niet gelicht hebben. Waardoor hij dus nou, dat kan altijd nog, maar hij is dus nou wel gratis af te halen. De Boer of dat weet ik niet. Ja, dat moet wel in april zijn. De jongen heeft, als je praat over stappen maken, dat was 1,5 jaar geleden al duidelijk van dat hij goed kon voetballen. Ja. Maar nu heeft hij dus in zijn goede voetballen ook, laat ik zeggen, levert hij zijn bijdrage in wedstrijden door hem gaan winnen. Ja. Absoluut. Ja, ik vind dat een gevaarlijke stap door zijn optie niet te lichten. Maar daar zullen ze reden voor hebben, denk ik.
We hadden het er in de uitzending al eventjes over. Als je dan over MVV en Roda hebt, dat die laatste play-off plekken eigenlijk... Er zijn heel veel ploegen die daar nog om strijden. Hoe zien jullie dit nou? Het zijn nog 8 wedstrijden voor alle clubs. Hoe zien jullie dit nou nog lopen? Ja, laat ik zo zeggen. Edwin de Graaf heeft, en ik denk terecht, na een aantal wedstrijden aangekeken te hebben, gekozen voor een 5-3-2. Dus ik kan me er iets bij voorstellen. Als het niet loopt en je gaat dan kijken welke kwaliteiten heb ik en kan ik die in een ander systeem beter gebruiken, kan ik die beter maken, daar kan ik die beter laten functioneren. Denk ik dat hij een goede keuze heeft gemaakt. Daar zit nog geen stabiliteit in. Dat moet gewoon, hè, net zoals je zegt, voorin die 2 bij VVV moet je fine-tunen. Moet bij Roda ook het een en ander gebeuren. Maar ik zie nu andere dingen, maar ook betere dingen een aantal weken geleden. Ja. Absoluut. Dus Roda doet er echt wel mee voor de play-offs? Dat verwacht ik wel. Ik denk dat voor Roda de komende wedstrijden wel heel belangrijk zijn om nog zicht te houden op die play-offs. Hè. Ze hebben Jong PSV uit en dan Den Haag thuis. Ja. Als je die allebei wint, dan zit je er weer helemaal bij. Ja. Maar als je daar geen punten gaat halen, dan haak je denk ik definitief af. Dus hebben nog Heracles. Zoals ze nu staan, halen ze makkelijker punten tegen die sterke ploegen dan voorheen. Ja. Denk ik wel. Maar Heracles, NAC, PEC zit er ook nog tussen. Willem II hebben ze nog, Eindhoven op 5 mei. Dus wel een pittig programma wel. En MVV dan tot slot. Die staan er al iets beter voor. En die hebben eigenlijk qua programma ten opzichte van de concurrenten nog wellicht een iets lichter programma. Maar ja, bij al die jongteams nog, hè, MVV. Maar daar zit ook het gevaar. Hè? Gevaarlijke. Ja. Maar weet je, ik gun het MVV gewoon dat ze die play-offs halen. Dit is wel na dit seizoen. Vanwege het voetbal, de eerste helft van het seizoen was MVV de revelatie van de competitie, vond ik. Nou ja, en de tweede helft, ze voetballen nog steeds niet slecht. Ja. En het is wat Sef straks zei. Als ze dadelijk een keer weer 1 of 2 keer achter elkaar kunnen winnen, dan is dat vertrouwen misschien helemaal terug. Absoluut. Maar bestaat de kans dat we dan 3 ploegen in de play-offs hebben? Ja, ik tel op 2. Geen 4 in elk geval. Geen 4 gelukkig. Nee, goed zo. Daar zetten we de streep. Dankjewel Sef voor de komst. En ook Maurice. Dit was hem online. Maandag zijn we er weer met een nieuwe aflevering van Tafelvoetbal. Tot dan.